Hallo, dit is Boze Moeder. Ik ben een beetje boos op heel veel dingen, waaronder op deze lipgloss. Op deze lipgloss ben ik heel boos. Waarom? Waarom ben ik boos op deze lipgloss? Het is van Max More Brillant à Lèvres. Moisturizing lipgloss, moet je kijken wat er gebeurt. Als ik die dapper afhaal om zo mijn lippen te doen, moet je kijken. Hele goedkope rot lipgloss. Ja, die dop is ook nog gevaarlijk, hè? Dit hoort helemaal niet zo. Dit hoort gewoon goed geplakt te zijn hier. Of weet ik veel. Weet je, als het Maybelline was geweest. Of L'Oreal of zo. Dan was dit nooit gebeurd. Het is gewoon een goedkope lipgloss. Ja, ik ben een beetje boos erop. Even zo mijn lippen doen. Meestal heb ik paarse lippen. Maar ik kan mijn paarse lippenstift even niet vinden. Oh, iemand stuurt mij een appie. Waarschijnlijk iemand van YouTube die achter mijn nummer is gekomen en die wil vragen: wanneer doe je weer een video? Toevallig op deze moment. Ja, zo. Ik sta op het punt om de deur uit te gaan, maar ik denk ik ga een video opnemen, want er is iets wat me heel erg dwars zit. Ja, afwezige vaders. Ja, vaders die niks met hun kinderen te maken willen hebben. En ik weet het niet, weet je, maar ik vind dat een vader is net zo belangrijk als een moeder. Ja, het is heel belangrijk als je beide van je ouders in je, in je leven meemaakt. Ja, ik bedoel, kijk, als je vader niet meer leeft, of ja, dan, dan is het gewoon zo, weet je wel. Maar er zijn gewoon vaders die leven, die bevinden zich ergens, maar niet bij het kind. Ze bellen niet op. Ze laten niks van zich weten. Ze laten niks van zich horen. Het is alsof die vader helemaal niet bestaat. Ja, ik spreek uit ervaring. Ik heb ook met dat te maken. Mijn vader die zit ook ergens. En soms vraag ik me gewoon af van, als hij opstaat, denkt hij wel eens aan me? Zo ja, als hij wel eens aan me denkt, waarom neemt hij niet de telefoon? Tegenwoordig is het heel makkelijk. Je kan gewoon een appje sturen. Je kan iemand vragen van, hey, heb je de nummer van boze moeder? Ik wil haar graag appen. Ze is mijn kind, ze is mijn dochter, ze is mijn vlees en bloed. Ik ben heel trots op haar. Ik wil gewoon weten hoe het met haar is. Of het goed met haar gaat, of ze gelukkig is. Wat de ontwikkelingen zijn in haar leven. Heeft ze kinderen? Heeft ze een vriend? Heeft ze werk? Wat voor werk doet ze? Wat voor hobby's heeft ze? Weet je, ik wil gewoon mijn kind ook laten weten hoe het mij vergaat. Of ik een goede gezondheid verkeer. Of ik überhaupt nog adem. Of ik misschien een andere vrouw heb. Misschien ook andere kinderen. Misschien half zusjes, half broertjes. Hè? Misschien is het belangrijk voor haar om te weten. Nou, eigenlijk weet ik 100% zeker dat het belangrijk is voor haar om te weten. Dan denk ik soms, weet je, soms zit ik gewoon in mijn bed. En dan denk ik, ja, ik mis gewoon mijn vader. Die kant heb ik altijd gemist in mijn leven. Ik begrijp het niet. Tjalla had een rap gemaakt. Zij, weet je wat ik vind? Wil je geen kind? Denk niet met je kruis, hou je pielenmuis thuis. Weet je, mijn vader had gewoon zijn pielenmuis thuis moeten houden. Want als jij een kind op de wereld zet, neem ook de verantwoording om voor die kind te zorgen. En als je niet voor die kind wil zorgen, oké, maar laat gewoon wat weten. Laat die kind niet links liggen. Doe niet alsof dat kind niet bestaat. Weet je, daar kan ik me heel erg boos over maken. Ja, weet je, ik vind gewoon, je bent gewoon geen vent als je je kind niet erkent. Sterker nog, je bent gewoon geen vent als je je kind niet herkent. Want in heel veel gevallen is het zo dat die vader dat kind zo lang niet heeft gezien, dat die vader dat kind niet eens meer herkent als dat kind voor zijn neus zou staan. Als hij dat kind zou passeren op de straat, zou hij dat hele kind niet eens meer herkennen. Ik vind het echt triest. Dus ik heb gewoon een boodschap voor alle afwezige vaders. Je bent gewoon slappe hap. Gewoon slappe hap gewoon ben je. Oké, dit was boze moeder. Ik stop ermee. Anders gaat het hele zaakje gaat hier helemaal exploderen. Ga ik met dingen smijten. Met die lipgloss ga ik smijten en al dat soort dingen.